Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Spillebeen heen en weer te wippen. Yo gasten, de King77L, a.k.a. Kinglet, a.k.a. Paul Goudsmit, die hier landt bij Lucky Landing. Het is weer een commentary, net gehaalde gameplay eigenlijk. Nou ja, gameplay is misschien een heel groot woord. Ik denk dat de meesten wel moeite hebben met deze game. Ik ook. Ik land hier bij Lucky Landing en ik denk wel 400 potjes gespeeld. Solo, denk ik al. De PlayStation en Evil One, die faal ik ook lekker. Deze gast heb wel nog maar 10% health over, maar toch weet ik het ontsnappen. Ik speel hier random met de Dutch, hoe heet dat nou weer? De Royal Knight. De Dutch Royal Knight, dat is trouwens een YouTuber. Nee, de Royal Knight. De skin, random. Ik weet waarom, ik heb gewoon ook vet goede skins gekocht, maar dat maakt verder niet uit. Hier weer een camper om de hoekje en ik heb echt deze gameplay gewoon mazzel. En ik denk dat heel veel van jullie het hebben. Kijk gewoon tussen naar de gameplay wat ik allemaal doe. Dat je gewoon probeert te winnen en het lukt maar niet. En ik ben op alle manieren aan het proberen. Ik heb er nu 2 gewonnen. Eentje heb je ooit gezien online op de PlayStation 4. En ik heb de One ook een keer gewonnen. Had ik 2 kills. Dat was echt zo campy. Dat is deze ook trouwens. Maar, en nu op de PlayStation nog een keer gewonnen. En ja, dat is 3 winst maar. Maar ik ben, als je het optelt, totaal 60 keer. Als ik het goed even opgeteld heb bij de consoles, PlayStation en de Xbox. Of iets, in ieder geval iets van 53 keer geloof ik dan. Zoiets was het, 55 keer ben ik in de top 10 geëindigd. Hier trouwens, ik had die massa gemist. Daardoor heb ik 10 kilo nog. Want als ik er overheen sprong, had hij misschien gekild. Ik heb nog een Scar ook. Ik heb een shield. Ik heb een Lucky Landing bij het begin. Zie het net bezig. En meteen 4 kills. En ik kill de volgende ook. En daar heb ik helemaal massa. Want ik had geen tactical shotgun. Ik switch zo meteen naar mijn AR. En ik kill hem gewoon. Op een of andere manier heb ik gelukt. Nou, ik heb van die top 10 plaatsen 53 keer. Zeker de helft ervan is top 5. Dus het is vierde, derde. Ik ben zeker 10 keer tweede geworden. Zeker 10 keer. Dus het is de final battle verliezen door te choke of door niet goed te kunnen bouwen. Of gewoon, het is een moeilijke game. Het is een fantastische game. Maar het is zo'n moeilijke game. Voor mij dan. En ik denk dat er meerdere van jullie zijn. Dan is dit mijn tip. Je moet alles goed meezitten. Ik begin hier een beetje gelukkig. Ik heb meteen 5 kills. Maar het hoeft niet. Ik heb ook een potje met 2 kills. Die ik ooit gewoon heb dus. Die andere is met 10 die wel online zat. Die was wel goed. Dat was normale gameplay. Maar dit is natuurlijk gewoon heel voorzichtig. Zometeen dan tenminste wat je gaat zien. Zelfs heel campy. Maar er moet alles mee zitten. Je moet zorgen dat je in ieder geval ergens landt. In de hoeken van de map. Zoals hier. Ik pak Lucky Landing. Ik ging er meteen uit zoals je ziet. Hier had ik dus even mazzel. Maar je moet iets pakken waar je gewoon meteen eruit kan. Of aan het einde eruit kan. Is eigenlijk nog vaak het best. En dat je gewoon even met rust gelaten wordt. Dat je gewoon een paar kills maakt in de hoeken ergens van de map. Vlieg zo ver mogelijk weg. En probeer gewoon rustig te looten. Wat ook belangrijk is, is dat je natuurlijk als je nog zo'n noob bent als ik ben. Al heb ik al best wel veel gespeeld inmiddels. Maar het wordt maar steeds niet mijn natuur. De gunfights wel. Maar het bouwen in combi met schieten blijft gewoon heel moeilijk. Dan moet je gewoon, zoals ik hier, rustig gewoon naar de volgende Fatal Fields gaan. Dan ga je kijken. Hey, ook nog een kistje pakken. Dan denk ik ineens. Hey, ik heb een kampvuurtje. Dan ga ik het kampvuurtje er rustig opstoken. Dat ik weer full health heb. Gewoon step by step. Kill for kill. En probeer niet te gaan voor 10 kills of zo. Dat had ik wel heel veel. Ik heb heel veel potjes. Dan begon ik zoals nu met 4, 5 kills. En dan verpest ik het erover. Omdat ik denk, oh, nu kan ik 20 kills halen. Maar het is een utopie. Dat is niet reëel bij mij. Ik ben daar niet goed genoeg voor om zomaar te zeggen. Ik ga nu even gewoon voor de 20 kills. Dus mijn tip is gewoon. Mocht je de cirkel een beetje gaan snappen. Want soms kan je het een beetje inschatten hoe die cirkel gaat. Hier had ik al een beetje door op een gegeven moment. Hier nog niet hoor. Maar zometeen. Dat ik denk waar ik zit nu. Dat is hier dus. In die grote schuur bij Fatal Fields. Dit kan best het eindje. Stationnetje zijn. En hier zit ik stil. Je moet niet denken dat, dat je game vastliep nu. De video. Nee, ik zit hier gewoon stil. En dit is een screenshot verder. Dus een screenshot. Een overleedje verder. En ik zit er nog steeds. Alleen ik zit nu bovenin. Boven op het dak hoor ik een eentje lopen. Die gaat zitten snipen. Die ga ik gewoon compleet negeren. Je ziet de cirkel wat steeds kleiner. Ik ga de cirkel bekijken. Ik denk, ik begon al met 5 kills. Nou, als ik er 1 ga, dan ik het ook kunnen doen natuurlijk. Ik weet, als ik ga bouwen en ik ga battlen. Ik heb geen sniper. Ik heb, zoals je ziet, ik heb wel een Scar. Maar ik heb niet super loot. Ik heb wel een rocket launcher. Weet je wat, een grenade launcher. Maar ik heb geen RPG. Dus dan ga je twijfelen wat je doet. Ik denk, weet je wat ik ga doen? Laat die gast lekker boven me lekker bouwen met zijn metaal. Die gaat lekker snipen. Laat hun hem lekker uitvechten. Er zijn nu nog 3 tegenstanders. Je ziet 4 man, waarvan 3 tegenstanders. En ik denk, weet je wat, als ik helemaal stil zit en mijn camera hier draai. En ik wacht gewoon tot die cirkel zo klein wordt dat het niet meer belangrijk is dat je een RPG hebt of een sniper. Of dat je heel veel moet bouwen. En als die schuur nou zo lang mogelijk in de cirkel blijft, wat ook gebeurt hier. Dan kan ik op deze manier deze game winnen. Ik laat het je ook zien, dit is natuurlijk niet
de stoerste manier en het is een oerlelijke manier om te spelen. En ik probeer heel vaak ook heel mooi te spelen. Maar het is moeilijk, vooral solo, omdat je in één keer dood bent. Kijk, duo's en op squads kan je elkaar leunen. Dan ga je down. En kan je gerevive worden. Hier niet. Je bent in één keer weg. Dus ik choke zo vaak. Ik ben zo vaak nu in de top 10 geëindigd dat ik het verpest. En ik wel 8 kills heb of 9. Ik denk, weet je wat? Deze ga ik winnen. En ik had 300 handjes. Maar toch win ik hem. En hier toch een beetje mazzel. Die gast met die RPG die bovenop zat te snipen. Dus die, ik laat hem nu gewoon gaan. Ik denk, nou, weet je wat? Wegwezen hier. Die cirkel komt, die cirkel geeft zoveel damage, de eindcirkel, dat je het geen nut hebt om te treuzen, om te twijfelen. Ik denk, weet je wat, ik zie al hoe het afloopt. Ik loop gewoon door. Ik ga niet eens bouwen zoals je ziet, want er is al gelukkig veel gebouwd. Dus ik heb niet echt nodig om mezelf nu hoger in die cirkel te zetten, waar ze alleen met RPG's je hele construction kapot schieten. Dan val je hem nee, ook dood. Is me ook al zo vaak gebeurd. Dus ik denk, weet je wat, ik zoek die andere camper op. Want ik wist, ik weet niet, de camper. En die zat, een beetje geluk dat hij me laat zag. En nu krijg je de eindbattle. Kijk hoe klein de cirkel nu is. Maar ik had al ingeschat op een of andere manier. Ik denk, ik blijf hier zitten. En dit wordt de cirkel. Dit wordt mijn campingoverwinning. En het lukt. Hier schiet er wat RPG's. Ik bouw deze wand wel expres. Ik denk, wat doet hij nou? Ik denk, ik spring erop. En ik ga dan helemaal omhoog als hij eraan komt. Dat was mijn tactiek. Dan pak ik zo die schuine ramp. Ik denk, weet je wat? Ik ga even kijken. Mijn scar moet ik ook weer terug. Ik had op mijn scar gewist zoals je ziet. Ik denk, nou weet je wat? Laat hem komen. En ik zie het wel, ik pak mijn shotgun en ik ga ervoor. Eerst mijn scar mocht hij komen. Op een gegeven moment luister ik goed en ik hoor hem jumpen. En dat hoor je ook soms als je goed... Nou, je kan het meeluisteren, ik heb de gameplay wat zachter staan voor jullie, anders hoor je mijn stem niet goed. Ik wacht gewoon tot hij naar me toe komt. En ik denk, als hij een jumpen, dan komt hij naar me toe. Ik doe gewoon niks. Ik wacht niet, ik zie hoe het afloopt. Ik ga heel vaak wel wat doen en dan gaat het altijd verkeerd. En ik hoor hem op een gegeven moment jumpen. Ik wacht gewoon heel lang. Ik ben heel geduldig. Ik heb nu al natuurlijk al 5 of zo'n 8 minuten eigenlijk een beetje te campen in de schuur en zo. En uiteindelijk hoor ik hem hier. En hij vliegt boven. Ik heb massa dat hij niet met een pump achter me landt en met één keer killt. Want je hoort het nu. Ik kan natuurlijk niet zien. Ik kan in de lucht kijken. Maar dan ben je heel vaak te laat. Ik wacht gewoon. Up, schaduw zag ik. Ik draai me net om. Ik spring weg. Jumpshot. En ik win een keer weer. En met 300 handjes. Maar het is gewoon de manier. Ik was toch wel zo stoer om even een dab te doen natuurlijk. Want ja, dat is wel eventjes gewoon even noodzaak natuurlijk dat je dan wint. En een dab doet als was een keer op. Later. Likes. Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter spillen.